Zeeuwse ziekenhuizen midden in derde coronagolf. Het is maandag 19 april. Dit is Zeeland Nu. Nog meer corona-opnames kan niet. Overname jeugdhulporganisatie stap dichterbij. Een mikpunt van agressie op straat en online. Goedenavond. De Zeeuwse ziekenhuizen verplegen momenteel 15 patiënten met ernstige COVID-19 op de intensive care. En dat is een recordaantal. En dat terwijl het personeel snakt naar rust na ruim een jaar corona. Als ik vandaag met de mensen op de IC praat, dan zijn ze gewoon moe. Ze zijn uitgeput. De rek is er bijna uit. Het personeel is heel moe, maar het aantal patiënten met COVID-19 blijft maar stijgen in deze derde golf. In totaal verplegen de Zeeuwse ziekenhuizen nu bijna 40 patiënten. Dat is net zoveel als tijdens de piek van de eerste en de tweede golf. Op dit moment vechten er 15 van die 40 patiënten op de IC voor hun leven. Veel meer kunnen de IC-afdelingen niet aan. Zeker omdat de andere zorg ook zoveel mogelijk nog doorgaat. Ja, inderdaad. Ja, want er zijn natuurlijk ook altijd belangrijke operaties die ook moeten doorgaan. En die patiënten moeten soms ook na de operatie een intensive care bed hebben. Dus dat is altijd passen en meten. 's Morgens wordt er dan gekeken, is er een bed beschikbaar of niet? Gaat die operatie door of niet? De souplesse is er natuurlijk uit. Als je denkt dat iets een maand gaat duren of 2 maanden en het duurt ruim een jaar, dan vraagt dat heel veel. En wat we merken aan mensen is dat ze klachten krijgen van het zware werk, gezondheidsklachten. Maar ook dat het in het hoofd anders gaat dan dat het in het begin van de COVID-golf ging. Uit alles wat ik hier vandaag te horen heb gekregen, spreekt maar één verzoek, namelijk het verzoek om rust. Het personeel is moe. Zowel het personeel dat werkt op de IC-afdeling als op de cohort, de verpleegafdelingen. Een jaar bedrijven ze al topsport en hun hoop is gevestigd op vaccinatie en rust in het najaar. Wij hopen dat heel veel mensen zich laten vaccineren. En dat is eigenlijk de enige uitweg uit dit verhaal. Dus wij hopen echt dat het in de zomer gewoon echt terug stilvalt, net als vorig jaar. En dat iedereen gevaccineerd is en dat we een najaar kunnen ingaan met echt een heel hoge vaccinatiegraad, waardoor dat er hopelijk toch de druk echt vermindert. Hè. Ja, en dat u dus, wat u dus zegt, dat uw personeel wat meer rust krijgt en vakantie kan opnemen. Ja, dat hopen wij echt, ja. De inspectie en de jeugdautoriteit zijn positief over een mogelijke overname van jeugdbeschermingsorganisatie Intervents door Jeugdbescherming West uit Den Haag. Intervents was volgens Zeeuwse gemeentes te duur, maar is Jeugdbescherming West dan goedkoper? Dan moeten we allemaal nog zien. Kijk, de business case ligt er nu, de financiële plaatjes zitten erin. JB West stelt een aantal randvoorwaarden om die business case uit te voeren. En daar wil ik nog niet al te veel op vooruitlopen, maar dat is wel het hele complexe waar we mee te maken hebben. Jeugdbescherming West eist een contract van 5 jaar, maar dat mag niet volgens Europese regels. De Zeeuwse gemeentes moeten zich voor 1 juni uitspreken over deze mogelijke overname. De GGD Zeeland heeft in Zierikzee een 4e en laatste vaccinatielocatie geopend. Als je wil dat mensen niet heel ver hoeven reizen om een vaccinatie te krijgen, dat we aan meer locaties komen. Dus we hebben nu Terneuzen, we hebben Goes, we hebben Middelburg en Zierikzee. Het was geweldig nieuws dat ik hier terecht kon. Want hoe bent u hier gekomen? Op de fiets. Ik heb niet zo ver te reizen dan naar Goes, maar het is handig natuurlijk. Ik woon 5 minuten afstand hier vandaan. En het is goed bevallen, dus ik kom terug. Op dit moment prikt de GGD 12.000 Zeeuwen per week. En de GGD zegt per week zo'n 40.000 Zeeuwen te kunnen vaccineren. Maar er zijn nog niet genoeg vaccins beschikbaar. Belgen mogen weer naar Nederland reizen, nu vannacht het verbod op niet-essentiële reizen door België is opgeheven. Wel wordt Belgen aangeraden alleen naar Nederland te reizen voor noodzakelijke trips, niet voor plezieruitjes. En dat komt omdat Nederland in de ogen van België nog steeds rood kleurt, gezien het aantal besmettingen hier. En ook wij mogen weer naar België, maar niet langer dan 48 uur. Anders dan moet je in quarantaine en jezelf laten testen.
Er zijn volgens de politie geen aanwijzingen dat de brand in het kustpaviljoen Bar Goed is aangestoken. In de nacht van zaterdag op zondag ging het bekende paviljoen bij Walsoorde in vlammen op. Een oud-werknemer is een crowdfundingsactie begonnen voor de eigenaren. En die actie heeft al ruim 12.000 euro opgebracht. Frans en Ali Prins uit Renesse zijn 75 jaar getrouwd. In 1946 traden ze in het huwelijk en al die jaren zijn ze samengebleven. Het recept voor een goed huwelijk heeft de stel inmiddels uitgevonden. Als je met iemand trouwt, dan accepteer je de goede dingen. En de slechte. En de slechte dingen. En dat is het verhaal. Ik denk er net zo over. Ik heb hem ook wel eens achter het bank kunnen plakken. Maar ik heb dat maar niet gedaan. En die slechte eigenschappen hebben ze na 75 jaar wel bij elkaar ontdekt. Hij kan uren op zijn tabletje zitten te kijken. En dan zeg ik, gooi dat ding nou maar eens in een hoek. Je zit nooit stil. En dan zeg ik wel eens tegen hem, kom nou eens gezellig bij me zitten, joh. Kijk, en als hij bij me komt zitten, dan leg ik mijn iPad weg. Toch blijven ze gewoon bij elkaar. Ja, ik vind het leuk en ik geef nog steeds om me. Gelukkig. Ja. Toch blij dat je het zegt. Niet zeuren, Ali. We gaan op naar de, wat wordt het, 80, hè? Hou even op. Boa zijn is de laatste tijd niet altijd leuk. Ze krijgen te maken met agressie op straat en online. Middelburgse boa's Steven en Pascal gaan toch met plezier naar hun werk en proberen met een praatje hier en een knikje daar het voor iedereen leuk te houden. Meneer, wilt u even afstappen? Boa's Steven en Pascal doen hun ronde in de binnenstad van Middelburg. U bent hier in een voetgangersgebied. Dus precies, dus ik wilde verzoeken om eventjes verder te lopen. Ja? Prima, dank u wel. Zo simpel kan het werk van een boa soms zijn. Je spreekt iemand aan, die zegt oké en doet wat je zegt. En iedereen gaat door met zijn dag. Maar zo gaat het niet altijd en de boosdoener lijkt corona. Je merkt in de reacties wel ja, dat ze al wat geprikkelder zijn. En dat de drempel wat lager geworden is voor die mensen om toch wat moeilijker te gaan doen richting ons. Ja, het maakt het wel ietsje lastiger. Maar ik moet zeggen, nog steeds met de meeste mensen valt heel goed te praten. Ja, een enkele keer is het iets minder. Het is gewoon zo dat maar minimaal aantal procenten die inderdaad op social media of ons echt gaan uitvoeren. Filmpjes maken, de helft eruit knippen, alleen in hun eigen voordeel. Dat is jammer. Ik heb het idee dat sommige mensen ook al gelijk reageren puur op het pakje. Van oudsher is daar wel een beetje frustratie tegen. Wij zijn geen slechte mensen. Wij zijn hier niet om boetes uit te schrijven. Wij doen gewoon ons werk en wij behandelen anderen hoe dat we zelf ook behandeld willen worden. Ja, mijn ervaring is, met mij en ook mijn collega's valt echt ook gewoon te praten. Behandel ons gewoon als mensen in plaats van voeteren, kom met goede argumenten. En als wij goede argumenten horen, dan kunnen wij daar ook wat mee en dan kunnen we ook gewoon het goed gesprek gewoon aangaan met de mensen. Dus dat wil ik ze vooral meegeven. Geef goede argumenten in plaats van het schelden. Want dan is boa zijn een prachtbaan. Ja, dat is het zeker. Ja, het zonnetje schijnt, we lopen lekker buiten in de frisse lucht. Nou, en vandaag is het ook heel rustig in de stad. Ik kan het nog herinneren, ik kon hier over de koppen lopen op een mooie dag. Ja. Hier in Middelburg, het gaat hartstikke goed. Mensen zijn vriendelijk, het is netjes. Ja, en ook ik ben gewoon lekker nu van het weer aan het genieten. En ja, ik krijg hier nog voor betaald ook, dat is heel mooi. Het verhaal van Fred Appia is bijzonder. De Belgische Ghanees loopt als voetbaltrainer rond bij 4e klasse Oostburg. En hij zet alles wat hij verdient opzij voor zijn voetbalschool in Ghana. Een bijzonder portret. Roberto. Scout, man. Dit is Fred Appia, de Ghanese assistenttrainer van Oostburg. Hij speelde profvoetbal in onder andere Ghana, Maleisië en Mozambique. Maar nu loopt hij rond op het Velterspark. It's a good experience for me because I'm learning a lot and it gives me a lot of exposure, which is very important. Fred is een enorm gemotiveerde en gedreven coach. Iemand die daar alles voor over heeft en dat zie je nog maar weinig. Bewegen! Goed zo, Matthijs. Come on, Sibe. Pam. One. Goed zo. Geloof het of niet, maar om zijn trainersdiploma te halen reisde Appia wekelijks naar Engeland en Wales.
Omdat hij geen Nederlands kan, volgde hij de Engelstalige trainerscursus. Hij reisde dan low budget met het openbaar vervoer omdat hij geen geld wil verspillen. Want bijna elke euro die Appiah verdient gaat naar zijn voetbalacademie in Ghana. As a little boy in Ghana, it's difficult. We don't have a lot of opportunities to develop our potentials and fulfill them. So mostly you have to be lucky. Unfortunately, I didn't get that support. I did a lot of struggles to be where I'm here today. So looking back and thinking far, I want to give back to my community. And the only way I can do is to pick the boy from the street and give them, to see if I can give them life through football and education. Michel Leonard, de huidige hoofdtrainer van Oostbrug, leerde Appiah kennen in zijn sportwinkel. 5 jaar geleden kwam hij bij ons op de zaak en hij was iemand die ineens 30, 40 paar voetbalschoenen kocht in de opruiming. En, dat vond ik wel bijzonder, iemand die dat deed. En daar ben ik naar zijn verhaal gaan vragen. En daar zat natuurlijk een heel verhaal achter. In Africa, mostly we need only football, then we are happy. I remember I have to save from my pocket money to buy a football shoes. We play with our broken sneakers, and so looking at all these struggles, and I had it in my mind that one day, if I have the opportunity, I will have an academy whereby I can help these boys also. Voetbal is de passie van Appiah, maar hij beseft ook dat het belangrijk is voor de jongens in Ghana dat ze geschoold worden. The youth are the future. So if you want a responsible person and future leaders, you have to start with them. Because, back there, lack of opportunity, most of the children on the street, they try to end up doing something, drugs, into, robbing and a lot of crime. So if they can be on the football, they are happy and they can have a life. Komende zomer vertrekt Appiah, die tijdens de training niet te beroerd is om even te keepen, met Leonard naar tweede klasser De Meeuwen uit Zoutelanden. Hij gaat graag met zijn leermeester mee. I never doubt to go with him because, as I said, he's one of the best, experienced coaches in the area. And also, as a young coach, you need somebody as a mentor to learn from him. Er zijn heel veel dingen die hij heeft, maar belangrijk, geen specifieke hoofdcoach nog niet. Dat is hier nog niet. Enkel, ik denk wel dat hij een hele goede hoofdjeugdopleiding in de toekomst kan worden. En dat is ook zijn drijf. Kijk, zijn academie zit in Ghana, hij gaat er een keer naar terug. En dat denk ik dat zijn specialiteit wel in zit in de toekomst. Landinwaarts waren er in de provincie nog wat regenbuien vandaag, maar aan de kust was het zonnig. De temperaturen liepen uiteen van 12 tot 15 graden. Ja, de rest van de week is wat wisselvalliger. Morgen wordt een mooie dag, woensdag is het dan weer echt regenachtig en de dagen erna dan is het weer droog. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne maandagavond en graag tot morgen.